te mouwen. En niet lullen, maar poetsen. Rotterdam heeft daarnaast ook diverse bijnamen, zoals 010 en Rotje Knor. Every city has typical characteristic sayings. Rotterdam inhabitants aren't unfamiliar with these. We could translate them, but it would lose their charm. Rotterdam is geboren in 1260. De geschiedenis van Rotterdam strekt zich uit over ongeveer 9 eeuwen. De stad is platgegooid en weer opgebouwd met een hart van goud. Rotterdam kreeg stadsrechten in 1340. Groen, wit, groen, dat zijn haar kleuren. Maar nog veel kleurrijker zijn haar 620.000 prachtige inwoners. Rotterdam is born in 1260. The history of Rotterdam extends to 9 centuries. Rotterdam received her city rights in 1340. The city was bombed in World War II and rebuilt afterwards with a heart of gold. Green, white, green are her colors. It doesn't stop at green and white because Rotterdam has 620.000 beautiful and colorful inhabitants. De lichtblauwe brug met de asymmetrische pyloon is